Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Festival di Buchi, sì! Hallo allemaal. Fijn dat ik weer erbij mag zijn. Helaas is het online. Ook dit jaar weer. Mijn naam is Jeroen. Ik ben uitgever van kinderboeken. Hiernaast zie je een hele boekenkast vol met boeken die ik heb uitgegeven. Daarnaast ben ik ook schrijver en dichter. En nou ja, daar ga ik natuurlijk wel wat van laten horen en van laten zien. Ik heb dit jaar weer mee mogen schrijven aan het Boekenweekgeschenk voor Aruba. Voor de Simon di Banlesa bij jullie. Dat boek is nog niet binnen hier op het moment dat dit filmpje wordt opgenomen. Maar ik hoop dat jullie het boek gewoon al hebben nu. Wat ik eerder geschreven heb onder andere is Overal monsters en spoken. Overal opa's en oma's. Samen met Liliane Erasmus. Die komt bij jullie van het eiland. En daarnaast heb ik zelf nog een aantal boeken geschreven. Waaronder De Vliegkopter vol liefde. Dat gaat over een jongetje wat gepest wordt en uiteindelijk op een happy island belandt. Nou, jullie kunnen al raden welk eiland dat is. Mijn zusje en ik. Dat gaat over een jongetje die zijn zusje verliest bij een auto-ongeluk. Dus best wel een zielig boek, maar ook wel een heel mooi boek. En het laatste boek wat ik heb geschreven is Joris is zijn navel kwijt. Nou, dat gaat over een jongetje die zijn navel kwijt is. En in het boek kom je erachter waar zijn navel gebleven is. Ik ga in ieder geval wel een verhaaltje voorlezen voor jullie. Dat gaat over de Piratenschool. Dat komt zo. En daarna mogen jullie ook nog zelf even aan de slag met een naamgedicht maken. Nou, dat is voor dit filmpje in ieder geval de inhoud. Hey, vroeger wilde ik altijd piraat worden. En daar heb ik nu een verhaal over geschreven. En dat heet De Piratenschool. Hey, landrotten, hier, deze kant op. We zien een sloep op het water. Met 2 als piraten verklede mannen. Hey, stoere mannen. Komen jullie voor de piratenschool vol chaos en avontuur? De sloep is nu vlakbij. Nou, lijkt het jullie wat om piraat te worden? Vraagt een piraat met een ooglapje en een haakhand. Een papegaai zit op zijn schouder. Kom op, je kan het, schorrimorrie, roept de papegaai. Ja, mijn vader heeft ons aangemeld voor de piratenschool, zegt Joep. We willen graag piraat worden. Verdraait goed, yo ho ho, zegt de piraat. Wij zoeken nieuwe piraten. Een paar van onze kameraden zijn aan de paardenbaai gaan wonen. Grom, met vrouwen en kinderen. We hebben nieuwe piraten nodig. Ja, wij willen wel piraten worden. Dat lijkt ons wel mooi, zeg ik aarzelend, omdat deze man wel griezelig eng is. Is dit jullie piratenschip? We hadden eigenlijk iets anders verwacht, toch, Jaden? Zegt Joep met een knipoog. Laat ik me meteen even voorstellen. Ik ben jullie piratenkapitein, Harold Haakneus. Aangenaam. Ik ben Joep en mijn vriend heet Jaden, zegt Joep, terwijl hij in de sloep klautert. Ik pak onze rugzakken op, stap ook in de sloep en ga naast de kapitein zitten. Die legt een arm om mijn schouder en wijst naar zijn schip. Kijk, daar ligt ze, de Santa Maria. Is ze niet mooi? Ik moet even slikken. En heel zachtjes zeg ik, ja, kapitein Haakneus, een heel mooi schip. De sloep brengt ons naar het piratenschip. Daar ontmoeten we de hele bemanning. Stuurman Bram Buik, de scheepskok Jolige Janus en de piraten eenbenige Eduard, woeste Wilhelmina en stille Stefano. Het is een zootje ongeregeld. Ze dragen vieze shirts, jasjes en vesten.
Hun gezichten, handen en blote voeten zien er niet echt schoon uit. Als Haakneus lacht, dan lachen ze allemaal mee. Je ziet dan dat hun tanden er niet allemaal zijn. En de tanden die er wel zitten, die zijn vooral groen. Welkom op de Santa Maria, jongens, buldert kapitein Haakneus. Hier zullen jullie alles leren wat je moet weten voor een leven vol strijd en verraad op volle zee. Ik hoop dat jullie tegen een stootje kunnen. Kom op, je kan het, schorrimorrie, roept de papegaai. Wij kunnen wel tegen een stootje, hoor, zegt Joep stoer. Buik, neem de jongens mee naar het vooronder en kleed ze aan als echte piraten, zegt Haakneus tegen zijn stuurman. Bram Buik neemt ons mee naar beneden en daar staat een kist met een verzameling van de smerigste vette vodden die ik ooit heb gezien. We trekken er allebei een oude broek vol gaten en een gestreept shirt uit tevoorschijn en ik moet lachen als ik Joep zo zie staan. We knopen nog een mooie piratenzakdoek om ons hoofd en zijn klaar voor de strijd, roep ik moedig. Goed, landrotten, luister, roept kapitein Haakneus als we weer op het dek staan. Hier aan boord gaan jullie alles leren over hoe je een goede piraat kunt worden. Kom op, je kan het, schorrimorrie, roept de papegaai. Mijn bemanning kan tegelijkertijd met één hand de zeilen hijsen, met de andere een vijand met een zwaard omhakken en met een grote teen een kanon afvuren naar een ander schip. Pas als je dat ook kunt, ben je een geweldige piraat, legt Haakneus uit. Hier is jullie eerste les. Neem deze piratenvlag mee, klim in de mast, tot in het kraaiennest en hang de vlag bovenin de mast. Ik roep wel weer als jullie naar beneden mogen komen. Joep en ik klimmen de mast in, langs de zeilen, via de touwen, naar het kraaiennest. In het kraaiennest loopt de mast nog maar een klein stukje door. En daar moet de piratenvlag worden opgehangen. Wow, het is wel superhoog hier, zeg ik tegen Joep. Ja, Jaden, gelukkig hebben we geen hoogtevrees en kunnen we genieten van het prachtige uitzicht, zegt Joep. Kijk, daar kun je het puntje van de vuurtoren nog net zien. Kom maar weer naar beneden, landrotten, horen we de kapitein schreeuwen. Het is tijd om eten klaar te maken. Mijn maag rammelt als een zak met gouden duiten. Zo snel als we kunnen glijden we langs de mast terug naar het dek. Kom op, je kan het, schorrimorrie, begroet de papegaai ons. Houd toch je snavel, zegt jolige Janus. Kom jongens, mee naar de kombuis. In de kombuis staat een grote pot klaar op een vlammend fornuis. Kijk jongens, hier liggen de geitenogen, de slangenblokjes en meelwormen al te wachten om er een heerlijk maaltje van te maken. Gooi het maar in de pot en dan goed roeren. Joep pakt de grote lepel aan en begint te roeren. Ik gooi walgend en zonder te kijken de geitenogen, de slangenblokjes en meelwormen in de pot. Er komt een geur vanaf waar ik groen van word. Joep blijft maar roeren. Het lijkt alsof hij het niet ruikt. Ja, de overheerlijke stoofpot is klaar, roept Janus. Hij neemt de pot mee naar het dek. Daar staat de bemanning al klaar met ieder een tinnen bord. Janus geeft iedereen een grote schep van het goedje en ze beginnen het allemaal vol smaak naar binnen te werken. Joep en ik krijgen ook een bord. Ik probeer een klein hapje. Als mijn gezicht nog groener kon worden, dan zou dat nu gebeuren. Vind je het niet lekker? Vraagt woeste Wilhelmina. Geef maar aan mij hoor, ik lust nog wel een bordje. En onder mijn verbaasde blikken eet ze mijn bord direct helemaal leeg, laat een luide boer en buikt achterover tegen de reling lekker uit. Ondertussen staart Joep naar zijn volle bord. Kom op, je kan het, schorrimorrie, roept de papegaai. Bram Buik pakt zo snel hij kan het bord onder de neus van Joep vandaan. Kom maar jongen, dat is nu van mij. De hele middag moeten we aan het werk. We dachten dat we wat gingen leren. Vechten met onze zwaarden, leren om het kanon af te schieten met onze grote teen. Maar nee, we moesten helpen met het hijsen van de zeilen en de zeilen weer laten zakken.
het dek schrobben en steeds weer een nieuwe fles rum naar kapitein Haakneus brengen. En dan jeulige Janus weer helpen met dat vieze eten klaarmaken. Gedroogde haaientong en soep van varkensoren. Ook daar hebben Joep en ik niet veel van gegeten. 'S Avonds krijgen we van Janus een stuk brood. Hij heeft gezien dat piratenvoedsel ons niet zo bevalt. Als we onze tandenborstels tevoorschijn halen, ligt de hele bemanning krom van het lachen op het dek. Piraten poetsen hun tanden niet, jongens. Een tandenborstel is alleen goed om het dek mee te schrobben. Dat is jullie taakje voor morgen, buldert kapitein Haakneus. En hij neemt nog een slok uit zijn fles rum. Kom op, je kan het, schorrimorrie. Joep en ik gaan naar beneden. In het vooronder liggen we samen in een hangmat. Er is maar 1 hangmat voor ons tweeën. Jaden, ben je nog wakker? Vraagt Joep. Ja, Joep, zeg ik gapend. Ik ben alleen wel heel moe. Vind jij het nog steeds leuk om piraat te worden? Ik ben er niet helemaal zeker van, zeg ik. Het eten is echt smerig. We zijn alleen maar bezig met het dek schrobben. Ja, misschien moeten we Haakneus toch maar vragen om ons morgen naar huis te brengen, zegt Joep. Wel jammer, zeg ik. Maar ik denk dat ik geen piraat meer wil worden. Het lijkt me wel leuk om chefkok te worden. Maar dan van lekker eten. Haha, lacht Joep. Dan kom ik je wel helpen met roeren in de potten. Want daar ben ik wel goed in. Wat mij nou leuk lijkt is als jullie ook zelf even aan de slag gaan en bijvoorbeeld een naamgedicht gaan maken. Ik geef eerst natuurlijk wel even wat voorbeelden van wat een naamgedicht precies is. Je maakt een naamgedicht met je naam, die schrijf je eerst op een papier, van boven naar beneden. En de eerste vorm is dat je bij elke letter een woord zet. En dan probeert van je hele naam 1 zin te maken. Hier komt het voorbeeld. En dan komen we bij de tweede manier. En dat is als je met de eerste letter steeds een hele zin maakt. Dus je schrijft je naam weer op van boven naar beneden. En dan achter elke letter maak je een hele zin. En dat is natuurlijk het mooiste als het een beetje een verhaaltje vormt. Over wie je bent, over wat je wil worden, over wie je wil zijn. En nou ja, dan heb je dus een eigen naamgedicht gemaakt. Wat ook nog een beetje over jezelf gaat. Succes! Yes, ik weet het. Grasprietjesplukker. Dat wil ik worden. Mooie groene zal ik plukken. En ook de dorre gele. Voer voor konijntjes. Of nee, beter nog. Lolbroekenmaker. Dat wil ik worden. Voor lolbroekendragers die de vrolijkheid brengen in het leven van iedereen. Even denken. Misschien eerlijkheidsverkoper. Als ik eerlijk ben, lijkt me dat wel mooi. Voor wie wat eerlijkheid oprecht goed kan gebruiken. Of toch nog wat anders. Zielepijnbestrijder. Dan troost ik iedereen die pijn heeft of verdriet. Plak een pleister of geef een knuffel en tover een glimlach uit een traan. Ah, nu weet ik het echt. Zonnestralenvanger. Dat wil ik worden. Dan vang ik de warmte en de liefde van de zon. Zonnestralen voor wie ze het meeste nodig heeft. Ja, dat is mijn droombaan. Helaas was dit het alweer. Ik hoop dat jullie genoten hebben van het verhaal en van de gedichten. En dat jullie met het naamgedicht aan de slag gaan. Stuur vooral op als je het een mooi gedicht hebt gemaakt. Met je eigen naam erbij. Nou, dat zie ik natuurlijk meteen als je het gedicht instuurt. Wat je naam is, want dat is het leuke van zo'n naamgedicht. Ik wens jullie nog een hele leuke kinderboekenfestival. Festival di Boekie.
de komende week. En ik hoop jullie volgend jaar wel weer in het levende lijf te mogen zien op Aruba. Blijf lezen, want dat is belangrijk. Wie je ook bent, wat je ook wil worden. Het is belangrijk om te blijven lezen, want daar leer je van en wordt je horizon alleen maar breder van. Ajo.